Het roeit storm op de tijdelijke coronatestlocatie op Skielge. Nou, de 8 besmettingen op jongerencamping Appelhof maken een soort campinggasten en eilanders gebruik van de mogelijkheid om haar joert test te laten. Voor u op Skielge is Onno Valkena. Ja, Onno, hoeveel mensen hebben haar joert nou testen laten? Nou, het streefcijfer wie 100 tests en van de zekerheid die GGD Friesland 200 tests meegenomen. Maar de Kamer van de Molen wil 300 mensen. Nou, van die 300, die konden ze net alle hier verwerkje van de Molen. Dus de laatste groep die is weer voortstuurd zonder test te worden, want toen weer testmateriaal op. Ja, en beïnvloeden dat ook de sfeer onder de mensen? Nou, wat je onder sfeer vernemen kennen, dat juster wat er in eerste instantie nog wat lakerig reageren op het coronanijs. Nou, dat al wat lakerige, dat wie de joet wel hou. De coronadreiging wordt serieus genomen en toch de jongeren op een camping. Want ja, die wie hier man en vrouw machtig. En ik toch de meesten van het eiland Skielge. Meesten niet, maar die groep jongeren te meidje. Nou, zie maar even naar hoe de meesten van de morgen reageren. Jullie krijgen aan het eind van de middag de uitslag. Ja. En als dan alles goed is, dan is er een boot geregeld om 7:15. En als daar moeten we dat boekingsnummer hebben, dan wordt dat omgezet naar die boot van 7:15. Dan kunnen we met die boot van, ja. Maar jullie moeten echt terug naar de camping. Ja, het was best wel laat vannacht geworden. Het was een mooi feestje gisteren, ja. Ja. En dan nu vanochtend meteen door naar de coronatest. Ja, dat leek ons wel verstandig om te doen. 2543. Ja, en dan 18. Hou je er rekening mee dat je het zou kunnen hebben? Ja, dat wel. Maar we zitten op de camping. En daar is afstand echt heel moeilijk. Wanneer gaan jullie weer naar de wal? Nou, ik zou vrijdag gaan, maar we gaan allebei vandaag in plaats van vrijdag. Verstandig, hè? Verstandige keus. Ja. Maar niet te lang blijven op een plek waar... Nee. Nee, en als je weet dat daar allemaal besmettingen zijn geweest, is het niet handig denk ik om daar te blijven. Gewoon lekker terrasje pakken. Lekker, man. En is het jouw eigen besluit of hebben jouw ouders ook gezegd van kom maar thuis? Beide wel. Beide, ja. Vind ik ook. Ze zeiden dat ze het wel verstandig vonden om een test te laten doen en daarna gewoon naar huis te komen als we de uitslag weten. Ja. Als ik dat belletje of e-mailtje krijg, dan... ja, daar staan we dan. Dit is een spannende dag. Ja, spannende Ja, wel dag. een beetje. Het is een bijzonder einde van de vakantie. Dat Heel zeker. bijzonder, hadden we niet verwacht. Ook niet gehoopt. Nee, allebei niet. Ja, maar Onno, uiteindelijk waren er dus net genoeg tests beschikbaar van de GGD. Daar ben ik jongeren voortstuurd. Zo van, kom morgen dan maar weer om. Is dat eigenlijk net raar? Ja, dat is wat een bijzondere situatie, want er kwamen dus volle meer mensen als dat er tests wien. Liet ik eens vreetje onder de valluchter van de veiligheidsregio. Ja, hoe ging je hem daarmee om? Om jou het over hier is ongeveer zo'n 130 monsters die weer naar de oren komen gaan. Toen stier er inderdaad nog een rij. Ja, die mensen krijgen pas morgen hun uitslag. We zijn daar toch nog even bij teruggaan. Want iets van 12 uur denk ik, hebben we nog zo'n zondige extra tests. Ja, en daarna kwam de bodem van uw tests en ik van de energie van de mensen wel even in zicht. En dan hebben we zijn van, als je hem nou uur testen laten of morgen, dat maakt het voor de uitslag net uit. Dus kom dan morgen weer om. Dat is soms een groep van 90 die het vatgieën omdat de tests doen opwien. Ja. Dat zijn dus jonge mensen die denken van ja, misschien heb ik het wel. Wie Ja. kennen die je dan jong vrij op de boord stappen? Nou, we denken, krijg even het oors. We denken jongeren die echt klachten hier, die echt nieuwsgierig wien van, heb ik het wel of net, die wien je van de morgen wel betiert. Als je dan nog om jouw toven binnenin komst op het lijst van dat je testen litten kist, hoe serieus binnen klachten dan nog? Of denkt van, dit ik me voor de wisselgiet maar even testen. Maar het kind zou wijzen inderdaad dat de jongeren naar de boord op gaan die net test binnen, die misschien positief binnen. Uit het filmpje blijkt ook wel dat jongeren er nou bewuster van binnen. En ook oren niet op de boord binnen. Dus wij denken dat de jongeren ook wel meer afstand houden zullen als normaal. Of dat orenboordpassagiers denken van, dat kan wel zo'n jongen van de Appelhof wijzen, laat er nog even wat afstand houden. Dus het gevaar dat het alsnog oerslacht, zal wat lietser wijzen dan als er hier nog een wetenschap van wie. Oké, morgen gaan de tests weer verder. Dan ben de mensen hier weer welkom. Morgen hier om Jognoeren. Tieren dank Marcel de Jong voor dit moment. Hoe zit het dan met nieuwe gasten, jongeren die het nog wel graag naar Skielge willen? Ben die dan nog wel welkom op het eiland?
Ja, dat weer een beetje de bijzondere situatie op de jongerencamping Juster. Door roen het aantal coronabesmettingen daarop. Eerst 2, doe 6, doe 8. En tegelijkertijd kwamen er nieuwe jongeren aan. Dat zijn mensen hier op het eiland. Ja, die hebben daar grote moeite mee. En dat hield ik voor PvdA-raadslid Christa Oosterbaan. Nou, dat vind ik wel bijzonder. In eerste instantie begreep ik wel dat ze zeiden gewoon vanaf maandag geen nieuwe gasten meer. Er waren toen 2 jongeren besmet uit 1 groep. Maar ja, de tijd haalt ons in die zin dat ook nu jongeren besmet zijn uit een andere groep, weten we sinds gisteren. Dus ik vraag me wel af of dat nou zo verstandig is. Want als er elke dag nieuwe jongeren bijkomen, die blijven ook nog een week. Dan blijf je wel die grote massa houden. Dan ben je nog niet aan het afbouwen. Dan ga je pas vanaf maandag afbouwen. Ik begrijp het heel goed vanuit de eigenaar zelf. Maar aan de andere kant denk ik, misschien moet de gemeente en de veiligheidsregio toch nog even met hem in gesprek om te kijken of kunnen we niet vandaag stoppen met nieuwe aanwas. Nou, dat is een reactie vanuit de politiek. Maar een soort mensen die willen haar toch testen litten, net alleen nog op Skielge, maar eigenlijk in de hele provincie, in heel Friesland. Dat jouwt een soort druk, vooral ook op de GGD. Kan de GGD dat alle jaar nog aan? Ja, GGD Friesland die kennen het net alleen nog. Die maakt het gebruik van het laboratorium van Isoren in Ljouwert. Nou, die zijn ingesteld en inricht, zijn jonkerliedsen, op een dijstige testcapaciteit van 400 tests die ze verwerken kennen. Nou, dat gaat nu al richting de 600. En dat jouwt wel aan dat ze echt in de grenzen van haar capaciteit zitten. Dus ja, zo'n er nog meer worden, dat wordt het verwerken van die testen wel langer. Dat maakt het dan ik lastig om die hier op Skielge mensen binnen een dag uitslag te gaan. Ja, mensen hier op Skielge zitten daar nou echt op te wachten. Van bloedt het bij die 8 of wordt het er nog meer? Nou, dat wordt in de rin van de jong duidelijk. Oké, dankjewel Onno van Skielge.